welkom bij de video over kolomsgewijs delen. In deze video laat ik je zien hoe je kunt delen met grote getallen, maar dan nu ook met een rest. Stap 1. We schrijven de som op. 2606 delen door 3. Hier zetten we een streep onder. Stap 2. We bedenken een aantal hulpsommen. Je kunt zoveel mogelijk hulpsommen bedenken. En hoe meer hulpsommen je hebt bedacht, hoe sneller de som opgelost is. We kunnen er een hele grote hap uit gaan halen, namelijk 800 keer. En deze gaan we eraf halen. 2400. Daar zetten we een streep onder, een minnetje, en dan houden we nu 206 over. Hier kunnen we in ieder geval 30 keer uithalen. We houden nu 116 over. En hier kunnen we nog een keer 30 uithalen. We houden nu 26 over. En hier kan nog 8 keer 3 in. Het antwoord is dus 868 rest 2. 3652 gaan we delen door 6. Nu schrijven we allerlei hulpsommen op. En weer geldt, hoe meer hulpsommen, hoe makkelijker het oplossen wordt. Je ziet nu al dat er 600 keer 6 in past. Dat schrijven we op aan de zijkant en hier zetten we 3600 onder. Dit trekken we van elkaar af. We houden nu 52 over. We kunnen hier een hap van 8 keer 6 uit gaan halen. Dat gaan we doen. 48 zetten we eronder, een streepje, een min. En dit gaan we van elkaar aftrekken. Nou. We houden nu 4 over en dan hebben we ook gelijk het antwoord, want hier kunnen we namelijk geen 6 meer in doen. 600 plus 8 is 608 en die rest is 4. Gaan we nog één sommetje samen doen. 5408 gaan we delen door 54. Hier zetten we een streep onder en dan gaan we een aantal hulpsommen bedenken. Toen ik de hulpsommen ging opschrijven, toen zag ik direct al, hey, maar wat als ik nou 10 keer 10 doe en dan ook 540 keer 10 doe? Ik dacht, als ik dat dan gelijk doe, dan heb ik gelijk een grote hap. Dus laten we die er maar als eerste vanaf gaan trekken. 100 keer. Dat zetten we hieronder. 5400. Dat trekken we er vanaf, een minnetje. En dan houden we 8 over. En dan zie ik dat dat gelijk ook het antwoord is. 100 keer. 100 keer rest 8. Dit was de video over kolomsgewijs delen met de rest. Ik wens je veel succes met de sommen. Tot de volgende keer. Doei doei!